In Drachten is het begonnen met de sloop van de appartementen in de flat. Die het jong toch een explosie zwier voor Rivière is. Auto's die te stien en zwiers kan share binnen voor het helle. Maar de sloopwerkzaamheden is voor de morgen niet aanzetten. Maar voorzichtigheid wordt zoen naar de constructie van de verwoeste dielen. Goed is te zien hoe grut de klap west het en hoe het gebouw in twaan brutsen is. Alle gewoord dat om het gebouw heen leidt wordt oprijden. Alle scansiëre auto's worden naar een sammelplak in Beestersweg gebracht. De eigenaars en ski-experts kennen daar morgen heen om de ski te beschermen. Auto's niet net scansiëre binnen, die blijven daar vreest staan. De gemeente Smellingeland verwacht dat morgen meer duidelijkheid aan te kennen over wanneer de eigenaars bij haar auto de lijnen kennen. In Drachten is op dit stuit verslagjouwer Timo Jepkema. Ja, Timo, de sloop, wie zeggen dat, is intussen begonnen. Maar voor de bewoners heeft er nog ingelegen niet west om in haar wenning te zien. Is er al meer duidelijkheid over wanneer dat vol kan? Nee Erik, die duidelijkheid is er nog heel net. En dat had er benammen mij te krijgen dat er hier efter mij, wat je hier sjoggen op de Eftergroen, dat gedeelte van het appartementencomplex, ja, dat er nog sprake is van instortingsgevaar. Overigens het hele complex is nog sprake van instortingsgevaar. En daarom kunnen de meesten dus echt nog net haar wet betreden om de Big Leagues bezittings uit te heljen. De technische recherche had ik hier de hele dag dwaande wist mij onderzoek. Die een morgen verder, omdat het op gewoon parten echt nog heel iets onveilig is voor de technische recherche om daar onderzoek te dwaan. Maar ik in het beste vreegje aan Rijn Zwart. Hij is van wenningcorporatie Accolade. Ja, wanneer die bewoners waarom kunnen hij haar wenden om de bezittings uit te heljen. Zwart, wanneer zal dat wezen? Ja, dat is nogal duidelijk. We hopen dat ze Oudjaarsdag naar binnen kunnen. En dan onder begeleiding en dan te kijken of je de eerste noodzakelijke spullen uit de woning kan halen. Dus dat zal op zijn vroegste Oudjaarsdag zijn. En dan kunnen de meesten in het hele appartementencomplex haar wenten betreden? Nee hoor, dat gaat alleen om de appartementen aan de Noordkade. Dat zijn 18 appartementen. Deze hier die zijn nog te gevaarlijk. Dus bij die appartementen aan de Noordkade kunnen we gaan kijken met hun welke spullen zij nu nodig hebben. Dat betekent niet dat ze alles eruit kunnen halen, want die onzekerheid is nog te groot. Maar wel de eerste spullen, pinpasjes, andere zaken die voor jou dan even belangrijk zijn. En zullen er direct nog verschenningstroffen worden bij Big Leagues om die mensen veilig haar appartementen betreden te laten? Ja, nee, ze gaan pas naar binnen als het ook echt veilig kan. Dus dat hebben we vandaag onderzocht met constructeurs. En zoals het nu naar uitziet gaat dat lukken. Dat betekent dat de meesten in het pand after jou dus net naar binnen kunnen, ik net mijn auto naar. Wat moet je hem zien die meesten zeggen? Wat u ook zegt, u kunt gewoon niet naar binnen. Hoe pijnlijk dat ook is en hoe naar en hoe vervelend. Maar wat u zelf al zei in het begin, het instortingsgevaar is nog steeds aanwezig. En zolang we dat niet kunnen garanderen dat het niet zo is, kunnen we niet naar binnen. Wij zelf niet, maar de mensen ook niet. Nou hebben we hem lang in parteerwest met de mensen. Je hem regel je vervangende wenromte. Ja. Hoe gaat dat? Dat gaat goed. We zijn gistermiddag bij Van der Valk bijeen geweest. Bijna alle bewoners waren er, plus veel familieleden en vrienden, zo'n 150 man. Dat was een goede bijeenkomst, voor zover dat goed kan zijn. Het was een emotionele bijeenkomst. Wat je ziet is dat de mensen, die zijn verdrietig, die zijn verslagen. Soms zijn ze ook boos. Ze hebben heel veel vragen. Nou, u ziet aan de appartementen hierachter, die 12 die ingestort zijn. Die mensen hebben echt helemaal niets meer. Nou, wij beseffen om de drommel van hoe dat voor deze mensen is. We hebben gisteren voor iedereen onderdak geregeld. Dat betekent bij vrienden, bij familie, hebben ze vaak zelf gedaan. En er zijn een aantal in Hotel Van der Valk gebleven. En vandaag en morgen en overmorgen gaan we ermee bezig om definitieve woonruimte voor hun te vinden. En vandaag zijn er inmiddels weer 4 mensen die een definitief huis hebben gekregen hier in Smallingeland. Even Rijn Zwart van Accolade, Tierentank. Dat is Timo Jepkema live in Drachten. Ja, we hebben bezocht een Dupierre bewoners het Zwiers concert appartementencomplex te besjen. Vooral om te zien dat haar een wenning instwatten is, flinke ski oproen het. Of het toch misschien sparenbleun is naar de gutte explosie van Snijn. Het echtpaar Levi en Mika Pravito is aan een tragedie ontsnapt. We hadden onze kleine al op bed gelegd. En naar de slaapkamer is hier precies voor bij de galerij. En mijn vrouw en ik waren hier in de huiskamer, lekker op de bank. En op een gegeven moment was een flinke knal en alles trilde. Het was heel gek. En in één keer, ik stormde naar de slaapkamer. En ik grijp mijn dochtertje en terug naar de huiskamer. En ik zag dat de deur kapot was.
En ja, we wisten niet wat er aan de hand was. Het eerste wat ik dacht was een bom, een terroristische aanslag of iets dergelijks. En ik gluurde hier vanuit de slaapkamer en ik zag dat het portiek was neergestort. En allemaal mensen schreeuwen. En, ja, heel verschrikkelijk. Dus ik heb mijn dochtertje gepakt en mijn vrouw en haar bedekt. En hier langs, nou is het weg, het traphuis. Maar we moesten langs zeeën van vuur eigenlijk buiten. En ja, heel traumatisch. Ja, en heel verschrikkelijk. Ja, en het is nu ook de vraag of we de spullen kunnen halen of niet. Dat is allemaal nog niet duidelijk. Is het veilig om dit stuk te betreden? Want op zich staat onze stuk nog net. Maar dat moet nog besloten worden of we dat kunnen halen, ja of nee. Ja, en anders zijn we het gewoon kwijt. Wilt u eventueel terug? Nee, nooit meer. Er zijn gewoon te veel dingen gebeurd hier. En niet zo heel lang geleden was er ook een steekpartij. En meldingen van een andere buurman, die is nu ook opgepakt, geloof ik. En die heeft ook wel gedreigd om de flat op te blazen. En die man die stond ook bekend bij alle buren. Dat die, al 2 jaar, we hebben hem 2 jaar niet gezien. Hij leefde als kluizenaar. Ja. En en er werd al over gesproken van we zijn bang dat hij zichzelf wat aan gaat doen of nog erger. En het is gebeurd.